Femke, wist nog een andere week nog aan het uitrennen. Had ik nou toch hoe dat is, hoe die techniek is. Nou ja, ik heb wel eens wat, maar eigenlijk toch ik maar wat. Nou, zelf is dat ik wel van rennen naar die gevoel, dus hoe dat is. En op die manier kan je het altijd wel goed ondervangen. Maar we hadden er wel nog wat tips voor. Dat kunnen we wel even zien straks. Probeer je die jerms in de hoek van 90 graden te houden bij de renbeweging. En een licht voetje te maken. Dus net te krampachtig, maar mooi licht voetje, zodat het spannend mogelijk rest. De boetenkant van de hakken is eigenlijk het eerste punt wat het rekkert. Dan het middenstuk van de voet. En is die grudde teen het laatste punt wat de groen rekkert van de oorzetten. Soms rennen dan helemaal zo, dat ik het wat overdreven. Maar probeer je voor jezelf een denkbeeldige lijn, daar sta ik overheen naar rennen mast. En dan rist zo mooi recht in een rechte lijn en je stuk zo goed mogelijk vooruit. Probeer de hollen zo recht mogelijk te houden. Schouders wat aanhingen laten voor de ontspanning en je echt vooruit en net naar de grond toe, zodat het zo recht mogelijk is, zoveel mogelijk lucht in houdt. De postlengte is dus heel belangrijk. Van net een grote postlengte is nogal belastend. Dus op het moment dat dit dwang is, dan neemt het volle meer energie, maar is het belastend voor vooral de knibbels. Dus houd het heel rustig aan.